Het is Merken in Sint-Anna, een leuke brief in de Telegraaf en alles hoe de kansen van Claude op het Songfestival. De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Zij vluchtte ooit uit Bosnië, maar kwam neer in een AZC te landen. Nou is ze raadslid in Ljouwert van de PvdA en directeur van discriminatie-meldpunt Toomba, Mirka Antolovic. Welkom weer aan deze tafel. Dus de volgende stelling. Ik ben blij dat ik nooit in een AZC zit. Nou, ja. Zo volmondig. Zij is hikke en tuin in Sint-Anna in een warm bad. Maar nou is Sint-Anna het centrum van de wereld. En volgens ze dat ik nog als verslagjouwer van Omroep Friesland opbevoerd. Johanna Brinkman, ik welkom. Ik herken het Sint-Anna van 20 juli net waarom in het Sint-Anna van nou. Och, wat een vraag ik weer. Dank je. Ja en nee. Keer waar je mooi akkoord? Oh ja, nee. Dan mag kiezen, maar de letter op waarom komen. Nee. Hij wie raadslid en wethouder in Ljouwert, burgemeester van Snits en Dordrecht en is nou commissaris van de Koning, Arnoud Adrianus Maria Brok, ik wel bekend als Arno Brok. Welkom ik dat jou hier binnen. Voor jou ook de volgende stelling. De eerste skep in de groen van de ledenlijnen gaat nog Farmien pensioen de groen in. Absoluut, ja. Wat een vertrouwen. Dit binnen mijn gasten en dit weer de Aronde Frieske Wieken. Leerlingen en leraren van basisschool De Pionier in het zuiden van Ljouwert binnen Botskrokken. Als kwalgebouw baande vannacht volgens lijn af. Ja, ik was hier helemaal in shock. Een beetje boos, want het was wel gewoon een mooie klas. Ik hoorde net een meisje zeggen, is me niet wie er nog? Maar een instuurde brief in een landelijke kranten beziek je bestuurders uit Friesland, Greensland en Flevoland de lelieline te redden. Dus ik echt wel zou wijzen dat je uiteindelijk toch tot de conclusie komt van er ben een soort mensen op tjen of er zitten zoveel naar die on, we willen het net, maar lid dat dan uitkomst wijzen van een inhoudelijk beteer. Net inderdaad in je nacht kon zeggen van nou we hellen het heel even uit en exit. Ze zijn efterlitten als wie het afval. 2 Lietse kittens. Dit zijn ze, de kittens die het voen binnen onder de Oosterkade. Na alle gedachten ben ze een paar dagen oud. Ze zijn voen in een doze en zo liets dat ze eens nog net zonder de help van de mem kunnen. Het wie wel wat spannend of de kittens het wel hoe libje zoen. Ja, ik zou zeggen mensonterend, maar dieronterend, hè? Zo sneu, hè? Zulke kittens. We beginnen altijd met de vraag hoe wie je hem Aron de Wieken en wat voor cijfer jou je had. Ik word toch, Arno Brok, om jou de koers aan daar maar te beginnen. Wat voor cijfer jou deze week en waarom? Nou, het is een bijzondere week, maar een soort spannende momenten. Maar te eindbesluit, nou, wie het wel een mooie week, ja. Dus bij mooie weken, ja, toch wel een cijfer 8, denk ik. Hè? Okay, ja. En wat maakt dat mooi? Nou, er binnen van die momenten in het leven waarop het veel is dat er een soort vriendschap is. En ik leefde. En nou, dat is denk ik wel het wichtigste misschien in de menselijke leven. Dus daarom krijgt het van mij een 8. Wauw, dat is mooi omschreven. Johanna Brinkman, verslag jou bij Friesland. Wat voor cijfer jou stoot deze week? Ik zit er correct iets onder. Ja. Ik zou zeggen een zoon. Het weer een best wel een drukke, bewogen weekend. En het is eigenlijk echt een beetje om mij voorbij flying. Dus nou, dan zit ik op een zoon ergens tussenin. Oké. Mirka Antolovic, wat voor cijfer? Ja, een 9. Ik moest er even over nadenken. Ik vind altijd dat je wat bescheidener moet zijn. Maar nou, een beetje hetzelfde wat onze commissaris zei van veel liefde en toch ook dankbaarheid ervaren. Onze dochter is 20 geworden en ik vind afgelopen woensdag. En nou, dan kijk je terug en denk ja, zijn we toch ook wel gezegend en blij met dat leven. En tegelijkertijd hoorde mijn moeder dat een goede vriendin van haar ongeneeslijk ziek is en woont in Mainz bij Frankfurt. En daar is ze even 2 dagen heen en weer geweest. Dus ook dat, ik haal daar net op en daar vertelde ze over hoe dankbaar dan die vriendin is, dat ze langs is geweest. En ik denk, ja, die dankbaarheid, die krijgt dan een 9 voor mij deze week. Het dubbele boodschap. Ja. Ik zie ze normaal spelen jou ook nooit zien, maar ik denk, ja, ik betwaar jou, want ik laai voornamelijk wat griep op bed. Dus ik hoop dat mijn stem het volhoudt. Maar mocht een beetje tikken, we komt die piepsen nou en dan waar je een beetje eventjes. Het nice van Joet, wie onder vooral dat het ziekenhuis Antonius in Snits de stekker lutsen had uit het traject om mij Friesisch MC, het oude MCL, daar nice ziekenhuis op de Jouwer te komen. Het verraste mij persoonlijk nogal, want ik dacht eigenlijk, het is al in kan en kruken, het is eigenlijk al Jeroen. Wie het voor jullie als een verrassing?
Ja, voor mij wel. Ik dacht echt dat ze al in een heel 4 stadium wie en dat het wel trok in zo. Dus het komt voor mij uit de loft vallen, eerlijk zijn. Ja. Johan natuurlijk, burgemeester in Snits. Doet die het spelen dit eigenlijk helemaal nog net, toch? Nee, maar wel dat het van belang is om meer keer te werken tussen de ziekenhuizen in Friesland. Hè? En ik vind als oud-burgemeester van Snits natuurlijk prachtig als er in de toekomst een ziekenhuis in Snits, de tweede stad van Friesland, blauwe kunnen zoeken. Maar wat ik als commissaris nog wichtiger vind, is de toegankelijkheid van de zorg. Dat Elsen niet een dichtbij zorgpunten had. Dat vind ik het wichtigste. En mooi de krimp op de arbeidsmarkt, het minder beschikbaar van de mensen die werkje kennen, ook in de zorg, is dat maar de vraag of het alle nog kan. Dus ik vind het wel een punt van zorg. Hoe laat dit in 2040 in Friesland? Kind dan Elsen hier nog wel dichtbij? Ja, is dit dan goed nijs? Je blieb uit, maar dit nijs dat het dus bloot? Nou ja, dat liep het aardig, maar ja, het ziekenhuis zelfs gaat er net door. Hè? Die hadden wel een stellingname bij, maar de zorgverleners, de zorgverzekeraars en ook oren, die gaan daarover. En het is dus de vraag, wat kunnen we nog leveren op de langere termijn in Snits, maar ook op het Jereveen en ook in Ljouwert en ook in Drachten. En mij gaat het er gewoon echt om van is er genoeg zorg en ook faciliteiten, personeel. Hoe regelen we dat in de toekomst? Hè? En in het verliezen. Maar meer heel bij, denk ik dan. Ja, maar net al in de geld. Er binnen aanstes 30.000 mensen in Friesland minder inzetbaar in de arbeidsmarkt. Ja. Er komen volle minder mensen die de handen aan het bed leveren kunnen. Ja. En de bevolking van Friesland wordt ouder. Aanstes is een groot percentage 80 plus. Ja. En hoe verliezen wij zorg om die mensen? En dan is net het hegere doel een ziekenhuis in A, B, C of D. Nee, het gaat erom van kunnen mensen in Friesland dichtbij het huis de goede zorg krijgen. Dat is het wichtigste, vind ik. Verrast dat ik, Mirka? Nou ja, daar kun je verder niks op inbrengen. Ik neem aan dat het bestuur van het ziekenhuis duidelijk een verstandige keuze heeft gemaakt. Ik dacht ook, het is al doorgegaan. Hè, dat Frisius, MCL is Frisius geworden en dat wordt alleen maar groter. Alleen ik weet niet in hoeverre, als je samenwerking kan, maar dan hoef je niet één ziekenhuis van te worden. Nee. Dus het kan nog steeds dat zij goed samenwerken. Ik hoop dat dat wel blijft bestaan. En ja, Antonius is nog het vriendelijkste ziekenhuis, kwam er ook nog uit onderzoeken. En de paar keren dat ik daar geweest ben, kan ik dat zeker beamen. Dus ik dacht wel, toen ik dacht, ze gaan samen met MCL, dacht ik, wel jammer. Maar goed, ja, je moet wel kunnen blijven bestaan. En dat is maar de vraag. Hoewel, misschien kunnen we de tijd keren dat alles maar groter en groter moet. Misschien is het juist goed dat ze kleiner blijven. Ja, wat misschien ik nog helpen kan, is dat er eventueel een goede verbinding komt van de Randstad hier, zodat je meer mee kan komen. We gaan naar het volgende onderwerp. Een oproep in de Telegraaf hebben meerdere bestuurders bezocht uit Friesland, Greensland en Flevoland, waarom de Lely-line eigenlijk te redden. Ze toch in de krant een oproep onder het kabinet om uit het noorden te praten over de toekomst van de spoorlijn. Hè? Nou, een van die bestuurders die zit hier natuurlijk op tafel, meneer Brok. Van waar deze brief? Nou, ik ben best wel schrokken, moet ik eerlijk zeggen. Ik oren bestuurders in Noord-Nederland. Het pijnlijke is dat kwartlien 150 parlementsleden unaniem zijn hebben. Ja. We moeten het yield wat we reserveerd hebben voor de Lely-line, net als een doel op hemzelf, maar de verbinding met noordelijke Nederlanden, dat moeten we in een pot houden. 3,4 miljard euro. Exact. En dat is net genoeg. Nee. Maar voor u is het ook griezelig van belang dat wij ook in de toekomst bereikbaar binnen. Want dat betekent dat dus mensen hier ben je blauwe kennen. Dus jonge Rijn, dat we die hier harder kennen. En dat we in de Europese context, wat mij onbelangrijk is, via Bremen, Hamburg naar Scandinavië, goed bereikbaar binnen. Hè. Dus op langere termijn is dan line van belang. Liek als in het verliezen de Aarsludiek, ook van belang weer. En in een lietsere schaal de centrale as voor Dokkum en omkrieten ook van belang weer. Dus bereikbaarheid is voor de economie en voor het behouden van economische dynamiek ook griezelig van belang. Dat wie een belofte in het regeerakkoord. Maar hij komt net. En het is een belofte in het regeerakkoord. Er wie een tasissing vanuit het parlement unaniem om dat heel te behouden. En wat zorgen we dan? Dat er via een soort van handjeklap tussen 4 fractievoorzitters in een joen, in een nacht, dan besloten wordt
om die pot leeg te helden. En dat vernuivert mij, want ja, het parlement is wel baas, zou ik zeggen. Maar ja, klaarblijkelijk, maar fjouwen van die 150. En dat vind ik echt pijnlijk. Ik vind het ook een minnekar. Het is een strieën minnekar. En uw college is er duidelijk hoe west. De Friese politiek is er ook duidelijk hoe west. Dat deze uitkomsten dan is. Dus ik ben zeer ontevreden met dit debat, hoe dit gongen is. Wat is zo'n belofte dan nog waard? Ja, nou, exact. Heb ik geen idee dus. Ja, en dat is wel het centrale punt ook van mij. Van, ja, het parlement kinders wel zeggen, wij willen dat net. Maar op het oormoment is het samen voort. En zo kunnen we, wat mij onbelangrijk, het Usloan net besturen. Is het kabinet dan onbetrouwbaar? Ik vind dit een duidelijk voorbeeld van hoe het net mat. En dat is nog net helemaal antwoord op de vraag. De staatssecretaris die had zijn in een parteer mooi deputaire de Vries en mooi mij. Want de Vries die loopt hier gewoon. Ja. Dat dacht hij echt geweldig. Om de totale infraportefeuille, maar helemaal om dit thema. En dan zei ze de staatssecretaris van ja, is dit echt oorkomen? En dan denk ik van ja, hoe kan het nou zo wezen dat bewindspersonen die daar ook gaan, die dit loeken matten, net weten dat Sam besluit nachts nommer wordt. Tijdens de besprekingen over de voorjaarsnota is het niet in het poef verdoen. Ja, dat is... Je krijgt de Wollendore Saxelijn van waarom. En ze lossen het sporen bij Meppel op. En een brede sluis bij Kwamen uit de Zaan. Dat is toch echt hartstikke mooi. Ja, dat is wel aardig. Maar de Neder-Saxe-lijn is voor een stuk Greensloon en Drenthe en Oerisel echt aardig. Ja. En daar rennen wij echt op. Maar het kan net zo wezen dat het parlement zei, we moeten 3,5 miljard voor het jennerste stuwende, grote infrastructurele project van Noordelijk Nederland reserveren, ook in de Europese context. En dan dat yield voorthellen wordt voor orenwichtige projecten. Dat is een hele nuivere gang van zaken. Maar in Greensland is nou de Polonaise. Sterker nog, jouw collega-commissaris René Paas, die had de brief in de Telegraaf dat die zo ondertekenen. Ik leeuw net dat ze in Greensland de Polonaise renners zullen. In Drenthe ook net. Dit is gewoon van Noordelijk Nederland absoluut een minnekar. En het is zaak dat wij met alle partijen die zorgen dat er maar één groot structureel stuwend groot project is, ook voor de economie, voor de leefbaarheid in Friesland, zaak dat die lijnen, die bereikbaarheid, want daar gaat het om de bereikbaarheid, dat die beter wordt naar de toekomst staan. Maar toch, jouw collega, de commissaris van de Koning van Greens, Paas, die had die brief die hem stuurde naar de Telegraaf, had die net onderschreven. Had je een idee waarom net? Nee, dat moet u ook vragen. Ik zie hem welkom. Paas, ja. Ja, ik geen vragen, toch? Ja, je bent van harte welkom. Maar ik heb begrepen... Nee, maar je had hem toch zelf ook wel vragen van... waarom ja, er is wat misgongen in de communicatie, heb ik begrepen. En daar toch zit hij namelijk er net onder. Maar de stad Greens had hem wel ondertekend. Ja. En dat is een belangrijk halteplak in deze line. Leeuw je hem dat René Paas, dat er iets in de communicatie daarin net goed is? Gang? De vorige keer weer er vrij uitsprutsen. Dus dan denk ik echt van, hoe kan het dan dat dan dit mist hast? Dus ik weet het net zo goed eens. Ja, ik word net al te vol als een complottinker hoe kom je. Ik bedoel, je moet wel bij de feiten houden. Dat snap ik wel. Dan ga je speculeren. Ja, dat weet je niet. Er kan altijd iets misgaan. Dus ik probeer daarin te vertrouwen dat hij dat ook zo bedoelt. Ja. Vinden jullie het goed dat de bestuurders, de burgemeesters, toch even mooi van de Jervin-Dracht, et cetera, dat die een brief schreeuwen naar de Telegraaf? Is dit de oplossing? Dat de brief naar de Telegraaf gaat? Ja. Of überhaupt, nee, ik vind het heel goed dat onze bestuurders opstaan. Want zoals de commissaris zegt, dit is zo onbetrouwbaar. En als ons parlement, als daar al niet naar geluisterd wordt... Overigens verbaast het me niet hoor. Dit is niet het eerste dossier waar de Tweede Kamer over stemt... en handjeklap komt. En zie de spreidingswet, zie de CO2-discussie. Het verbaast mij niet. Dit is de nieuwe politiek die Nederland blijkbaar in de meerderheid heeft gekozen. En ik hoop dat dat bij de volgende verkiezingen wel wordt gezien. Maar dit is echt funest, vind ik, voor een degelijk bestuurlijk land zoals Nederland altijd was. Kun je hier een beetje in mij komen? Ik vind dat Usloan ordentelijk bestuurd wordt, Mat. En daar jet bij dat we gewoon op een hele ordentelijke wijze, een goede wijze met elkaar omgaan en elkaar net verrassen. En dat de oerhiet betrouwbaar wezen moet.
En ik zag de laatste cijfers van het Friese Sociaal Planbureau dat de betrouwbaarheid van het regeer op 34% staat. Ja. En dat zegt wel wat dat binnen de feiten. De gemeente is 74%. En wij, de provincie, 74%, heb ik begrepen. Maar oké, ook bij u staat dat onder druk. En bestuurders of politici, die moeten altijd weten dat ze werkje voor de meerskip is een onderdeel van binnen. En ik vind zaken liek als nou bij de Lelieline, in elk geval, dat is een voorbeeld zoals het net maakt. Mensen begrijpen dat net. Ik weet ook dat er een soort mensen helemaal die lijnen net willen. Nee. Maar wat het krijgen, maar een politiek feit. Maar nog even door die brief. Waarom stuur je dan een brief naar de Telegraaf? En waarom ga je dan net zelf maar een meisje niet peteren? Ja, maar dat toch werk. Ja, dat toch werk. En dit is de eerste keer dat ik een instuurd stik mijn naam onderzet in de Telegraaf of in een landelijk medium. Hè. Okay. Dus ik vind dat daar mag er echt voor oppassen. Die ik zeer eigenlijk om die te ondertekenen. Nou ja, in de zeer. Nou, dit weer zo'n punt dat ik zeg van, nou ik ter stellingname weer in. Want ik vind het toen generaal dat mat ek wijze, dat is een punt echt voor de politiek, hè. Maar mijn collega van Flevoland en ik de Boargemassers op het traject, die had zo'n van ja, dit hoort ik nog samen. Nou moeten we stelling nemen en duidelijk zeggen wat we ervan vinden. Dan ben ik gewoon lul. Teleursteld. Alle treien tegelijk. En wat mat je dan nog? We gingen gewoon terug en zocht de Boargemassers. Het is kansloos als ik eerlijk ben, maar dat is misschien heel gemeen voor mij. Maar... Nee, ik weet niet of het gemeen is, maar dat is het net. De Boargemaster van Us Haardstad en van het Jereveen, maar echt van Orenplakken, van Smellingelo, van Drachten. En de Orenboargemasters, die loeken gewoon maar in je verhaal op. Op langere termijn is die bereikbaarheid, het die nou de Lelieline, de bereikbaarheid van Friesland is ook griezelig van belang. Wollen we ons jongeren je harde kennen en gaan daar gewoon maar terug. Ik maar de peteren, maar de staatssecretarissen of maar de ministers en ik maar de collega's in Noordelijk Nederland. We bezieken gewoon de draad weer op te pakken en op inhoud het verder te krijgen. Zo blauwe, standvastig. Dat is mooi om te zien. Maar toch vreeg ik me nog je bezuinde stelling. Van mijn pensioen gaat er nog een scherp de groen in. Ja. Dus dat er op 2 vragen op. Ja. Ben ik heel mijn pensioen? Nou, ik maak blauw om mijn 70ste. Ja. Dus dat is nog 14 jaar. Dus ik ben hoopvol. 14 jaar nog maar, hier wij net toch. Heel charmant van jou. Maar ik ben 56, ik maak nog 14 jaar blauw. Als het steert en het tekwol, hè, want die bepalen dat op advies natuurlijk. Ja. Maar van mijn 70ste, nou, dan rint dat wel, ja. Dat is goed, nice. Ben je me klaar voor? Jazeker. Een bak mayonaise. Ja, want elke week we praten kort eventjes het nice van onze website en van onze app, het belangrijkste nice. Is het eventjes de vraag aan jou, Johanna. Wat is toch van de slogan, verknal de kolmerwaard niet? Ja, dat snap ik heel goed. Bekt het een beetje lekker? Nou, dat weet ik net. Het is wel heel lang wut, hè, kolmerwaard. Ja. Jo weet het natuurlijk heel goed waar het toe gaat, want je hiking kolmen waard. Wes, kun jij nu lezen wat waar dit toe gaat eigenlijk? Ja, het gaat erom dat de extra investeringscommerciële vanuit Defensie in verschillende dingen willen dan wat we investeren in de toekomst, omdat wij steermatten van uw veiligheid. Hè? En dan binnen een rek verschillende locaties in Friesland waar uitbreiding komen kunnen zoeken. Dat is de vraag op dit stuit. En ik ben zelfs wel in van, we kunnen de veiligheid net oerlid aan orenland. We moeten zelfs staan voor uw veiligheid. Ook in Friesland. Mooi de vleerbasis, mooie oefeningen. Ook in het watergebied. Jij hebt ook een beetje op VVD het wel een beetje, hè? De defensie. En... een bestuurder die verantwoordelijkheid nemen wil voor zijn eigen veiligheid. En de tijd dat wij denken kennen dat Amerika het al wel oplost voor ons. Dat is echt voorbij. Dat is echt naïef. Ze betalen je het echt net meer. We moeten het zelfs betalen, je moet het zelfs regelen. En het is net passend, vind ik dan, om te zeggen, ja, maar toch dat maar in een orenprovincie. Dus nee, wij moeten echt steen voor die opjeften. En vervolgens moeten we wel zien op hokkenplak, zodat het beste plak vinden kunnen. Want Nederland is natuurlijk Lieds, dat weet ik. En ook het watergebied is van belang. Het Loertsoerlijst bij jou, het willen we net hebben. En extra opslag of oefenlocaties, dan moeten we goed naar zien waar dat het beste past. En daar is het Rijksregeer op dit stuit. Maar het waande, de staatssecretaris is ook bij ons West, is op een site West. Ik ben ook in het gebied West. En ik heb wel beeld waar het beste kinderen zoeken of net. Maar dat is nou onder het Rijksregeer om daar een goed ordentelijke procedure in rinnen te letten en een kaart te maken. Ja, dat is een groep omwenners die een petitie om binnen in Den Haag. 24 jaar lien, Mirka.
Hast je toch enig idee waar toen ongeveer wierst? Ja, op mijn studentenflat in Huizen. En 12 mei, zat je hem dat dan ik nog wat? Ja, 13 mei 12. Wat denk je, Johan? Ja, Enschede. 13, toch? Dat wie dus 3 mei. Ja. 3 mei, sorry. En wat wie er 12 mei? Het was wel mooi weer, dat weet ik wel. Maar... Ja, dat klopt ik wel. Ja, wat wie de ATF-brand in Drachten. Oh, en dat wie natuurlijk ook een hele grote ramp. Zo Ja. Enschede wie de 23 deen, dus dat wie net een vergelijking met ATF-brand. Oké. Maar kun je hem daar nog iets van herinneren van de ATF-brand? Nee, ik wist amper dat de Drachten bestond, joh. Foei. Dat laat ik net ontsporen, dus daar kom je natuurlijk nooit. Nee. Jo knikt wel ja, Brok. Ja, dat weet ik nog wel. Ja. Maar ik moet zeggen dat die grote bronnen en het vuurwerk drama in Enschede, dat zit met scherp op het netvlies. Ja. Ja, toch wie het een hele grote brand, want er wie maar liefst 480.000 kilo ongevaarlijke stoffen in de lof kwam. Veel mensen ben ik bloeiend ziek worden bijgelijks. Arden werden aanrijd om haar been boetenbadje te litten, molken van kei die onder de reekwolken moesten vernietigd worden. Dus het maakt wel een enorme impact. En toch zit het net echt in uw hollen nog. Nee. Oké. Hij hem tientje en toontje op de bank zitten. Borrelnootjes op tafel en hamer voorzitten. Ja. Alle treien? Nee. Ja, helemaal niks. Tientje wol, toontje net. Nee. En Jo? Brok? Ja, ik wel, Ja, zeker. Want nu heb ik begrepen, meneer Brok, dat Jo echt een grote songfestivallever hebben binnen. Nou, ik ga een soort maar de cultuur. Dus ja, dat is het zo'n festival een onderdeel van. Ja. Jo, ben je een fan? Is dat net een een fan. Ik kan een soort maar muziek, ja. Maar ik een heel moeilijk dilemma voor jou hier op tafel. En Jo, matte kiezen. Ja. Ga je liever Kloot of liever Joost Klein? Ja, dat is chauvinisme. Dan komt toch... Dat mag ik. Je mag je oerel toch lieden litten. Verkloot natuurlijk. Wol, toch wel? Ja, verkloot. Get er winnen, Nick. Ja. Hij komt heeg. Heb je een favoriet? Ja, en ik vind, dit is top 5, en ik vind Silibes verhaal echt mooi. Hè? Ja. Dat vind ik prachtig. En dan zo'n jongen van Jen en 20 die daar zit. Ja. Prachtig. En dat is, hij dacht het goed. Maar er zijn dit hier wel meer mooie versjes. Finland. Ik kom maar. Nee, daar zit ik net. Dat echt een hele mooie. Dat wie je blede billen, hè? Nee, oké. Ja, maar die moesten bedekt worden, blede billen. Van de deelnemers. Dat heb ik net niet. De beeld niet de bleed van de deelnemers. Nee, ik toch bij Finland dacht ik, Corrie Brokke draait haar zelfs om in haar graaf. Dat is wat ik wel mooi vind, want ik kan een soort maar taal, is dat dit hier echt land, maar je eigen taal, dat weer terug gaat. Dat vind ik mooi. Hebreeuws bij Israël. Nou ja, maar ik het Fins. Servië niet te vergeten. Servië, maar meer landen. Frankrijk. Benelux kreeg dat toch, Servië? Ja, die zitten er net bij. Nee, maar Frankrijk, er zijn een soort versjes in het Frans. En als ik dan zocht wat Frankrijk, dat is echt puur mooi nummer. En dan binnen er meer. Ik vind Eerstenrijk echt prachtig. Frankrijk die is ook favoriet, prachtig. Hè? Ja, zeker. En Zweden zit bij de boeken. Maar die zijn vaak genoeg geworden. Nou, die zegt dat je Johan... Als zo'n keer, hè? Ja, echt dat Johan een leef hebben binnen. En een kenner ik. Dus ik heb even een quizvraag voor jou. Och, heden. Kom eens, fjouwstiks. Wat wie de eerste... Dit is al een makkelijke... Kijk, jij het namelijk. Wat is de eerste winnaar van Nederland ooit? Dat wie Corrie Brok in 50 mooi net als toen. Ja, doe maar. Ja. Is nog eens net als toen. Net als toen. Kun je helemaal maar, jongen? Ja. Ik kan zo invallen van haar. Zet maar in. Om een zoen. Breng me weer rozen. Ja. Sta weer te blozen. Ja, goede tekst. Vind ik knap. Je bent nou eigenlijk al slagen, maar vraag 2 is waar woe van Nederland in 1969? Ja, Lenny Koer, maar de troubadour. Met 18 punten. Er weer nog geen 12 punten. Nou ja, ik moet zeggen, wat wie er staat bijzonder on het getal. Er winnen 4 winnaars hier. Ja. En weet je... Ja, ongelooflijk. Lulu, Frida Bokkera en Salome.
Ja, dat Jezus, ik moet weten welke land. Nee, nou ja, dat is dus Spanje, Engeland en Frankrijk en Nederland, alle fjouwen. Dat weet ik dat weet ik. Ja, dat is gewoon een algemene ontwikkeling. Oh ja, sorry. Waar hoeven jullie hier dan? Dat is dus vrachterij, maar dat is eigenlijk een makje voor jou. Ja, dat is Zwitserland en West. Ja. En dat wie wel heel bijzonder. Ik vond het net het mooiste noemen, maar dat is dan echt het verhaal en de act die dan... Weet je de naam nog? Nou nee, die naam ben ik dus alweer vergeten. Ja, maar dat is bijzonder. Ja, dat bloed dan net hing je. Maar het wie... Nemo, maar de koop. Ja, Nemo, maar de koop, ja. En wat is dan, dat is natuurlijk dan de belangrijkste vraag. Wat is het mooiste songfestival nummer 1? We beginnen we even bij Jum. Je mag even nog nadenken nog. Wat ben ik eens op hele grote tegenhoor. Ik heb geen idee. Nee, maar ABBA. Nou ja, dan maar ABBA. Is dat een idee? Ja, ik ben net zo fan van ABBA, dus, maar ik vind het heel dreig. Ja, ik hier op daar. En ik luister ook alleen maar naar Joegoslavische muziek. Dus ik kan alleen maar Joegoslavische zangers noemen die meegedaan hebben aan... nou ja, meneer Brok is al die. Daar kom ik al niet aan. Dit kan niemand tegenaan, tegen deze kennis. Je bent eigenlijk al slager van deze quiz, maar wat is jouw favoriete song ooit? Ja, ik vind toch wel het allermooiste vind ik Adelaide Ferreira in 84 voor Portugal. Maar nog een punten, maar Eu sei penso empty. Dat is bloed voor mij het mooiste nummer. Ja, dat is dan weer Pieter, dat is een fout antwoord. Dat is namelijk dit nummer. Ja, dat is hij dan. Barbara Pravius. Ik kom binnenkort, ik ben in Ljouwert. Ik ben een keer live West. Ik vind het echt fantastisch. Ja, het is mooi. Echt fantastisch. Oké. Maar die van Portugal, die zie ik hier even op. Wat, 84. Hier ben ik eerlijk, je hebt hier nooit vergeten. Nee. Die zie ik hier even op. Dit vind ik mooi. Jo ben zeker slagen. Heel ander onderwerp. Joert begint het dwarfsfeest in Sint-Anna-parochie. Het is Joert Vreed. Johanna, de komst uit Sint-Anna-parochie en de volgers, ja, eigenlijk de situatie rondom Sint-Anna, ze waren even schetsen. Ja. Maar de beste Joert, ik wist, zit er wat spanning op? Ja, er zit zeker spanning op. Ja, vanwege dat er media op aankomt. En dat heb ik gelijk bespeurd toen ik in het dorp kwam. Want de winden nog maar krekt. En toen waren we onsprutsen toch in van inwoners. Van, wat doe je hier? Wat is je plan? Mat je met net mooi restlitten? Het begint nou krekt. Waarom binnen je hier nou op dit stuit? Dus dan krijg je gelijk een heel soort vragen die stek uitlezen mast. Van wat doen we daar nou op dit stuit? Wie is vervelend? Nou, ergens net per se vervelend. Ik snap dat mensen vragen ha, maar je wilde tegelijk ook je werk doen. En dat is mooi zo vol mogelijk partijen praten over dit verhaal. En zeker ook omdat we in de oorroene tijd net antwoorden kregen ha op bepaalde vragen die we ha aan de blutsen partijen. Ja, dat dus wie net altijd even vrolijk vertellest. Nee, je hoort in het dorp net. Nee, wij staan nog maar correct op de dik. De merken te filmen van een afstand. En toen kwam een auto voorbij met jonge meisjes erin. Ja, geen 20 zou het moeilijk in te schatten. Maar ja, een beetje dreig in te schatten, maar die begon. Dat wie een keer trek je in ieder joekje zag. Nee, volwassenen. Ja. En die begon te schelden vanuit de auto wij. Dus het wie kanker oprotten. En dat binnen een paar termen die het nou uw holle tas slingeren binnen. Het is in elk geval net gay Friesk. Nee. En dat is echt dreig, want ergens begreep je dat zij zeggen van wat mat je hier nou weer? Wat wil je nou weer opnieuw hier over dit verhaal meidje? Tegelijk doen wij ook uw werk daarin. En wil je ook meestal beloeken bij wat speelt er nou? En hoe zeggen de mensen nou naar alle ophef, alle commotie van de Aroene tijd? Want er is nogal een heel soort bad. Ja, daar waren we even naar aan. Want het AZC bestaat er eigenlijk al 20 jaar. Ja. Nooit geen gedoe, pijs en vrij. Maar dan komt er een moment van 2 jaar, dan komt er... Zorg ik daar nou? Ja, het is niet dat er nooit iets speelt. Hè? Nee? Dat moeten we ook niet ontkennen. Dat is niet het geval. En... Ja, dus dat. Nou ja, de speelt 2 jaar kwam er AMV, dus dat zijn alleenstaande minderjarige vreemdelingen. Ja. En een doe, vertel dat maar. Ja, want ik zit even naar mijn eigen jeugd te zijn. Ik ben daar heel vaak bij Del fietst. En er binnen ik wel ben vanuit het AZC, binnen ik wel bij u thuiskamer te batsen, want ik zit net bij u op squallen. Dus wij hebben best wel goed contact met die mensen. Dus ik ga niet verkeerd ik mij maken in die tijd. Maar ik snap ik wel, er komt een nieuwe groep. Het binnen jonge mensen, benam jongens die ter komen, de AMV'ers. Het is een groep van ongeveer 30 rond 50 jonge mensen. Dat zorgt wel weer voor een orendynamiek. Het binnen benam Syriërs, het binnen zelfs vlechteling met trauma's, zonder perspectieven. Dus ja, dat kind dus wel voor probleemzorg. Dat toch dus wel blikken. Ja, de stekpartij West.
Ja, en een oren culturele achtergrond. Dus je zegt de Aroene Tiet even los van de stekpartij, de Aroene man, dat er echt famkes lastig vallen binnen op een fiets. Ja, dat binnen zaken wat gewoon net goed is, wat gewoon net kin. En de stekpartij zelfs, ja, daar binnen treien man van het AZC of AMV'ers binnen bij Belutsenwest, maar die binnen intussen die echt verpleegd, dus die binnen net meer op het AZC in Sint-Anne. Maar ja, blijkbaar binnen de wol een tal jongens die het wol, nou ja, wat gedrag vertoond had wat net kind. Nee, nog even waarom naar de keren. Want het ging natuurlijk, de oproer die erom ging, is vanwege het uitje. Het uitje waarbij de AZC'ers, zoals elke jaar... De AMV'ers. De AMV'ers in dit geval specifiek, elke jaar een uitje hebben om toch wat aanleiding te jan naar de Efteling. En dat zou dan gebeuren in dit weekend. In het feest, het is het feest van het dorpsfeest, om ze daar dan waai te hellen. Maar die wil weer een eigenlijk eerlijks iets. Daar had Marjolein Faber, de minister, van alles van zijn. Zij voelt dat absoluut net kind. En dan druk ik het nog zacht uit. Mirika, daar had je in Nederland ooit asiel zocht. Ben je net in een AZC te lang kwam bij particulier. Hoe ging dat soks? De opvang of... Ja, kijk, toen wij kwamen, dat was eind 1993. Dus dat was november 1993, kwamen we in Zuid-Limburg terecht, in Nut. En toen waren alle AZC's vol. En er werd ook gekeken naar de groep waartoe je behoorde. Dat je dus niet... twee rivaliserende groepen bij elkaar zet. En aangezien mijn vader Servisch is en mijn moeder Kroatisch is, ja, moesten we naar Eindhoven, maar daar zat het helemaal vol. En er waren dus particulieren die hebben de deuren opengesteld van een, wat nu B&B zou zijn, zo'n huisje in de tuin. En daar zijn wij opgevangen, wat dus wel gebeurt bij Oekraïners nu, maar niet bij Syriërs. Dus ik realiseerde me later ook dat wij de Oekraïners van die tijd waren. En de Somaliërs waren de Syriërs van deze tijd. Dus dat was wel heel anders. Want dat heb ik wel eens gezegd. Ik vond Nederland de meest vriendelijke land van mensen die ik ooit had ontmoet. Dus als mensen daarover klaagden, snapte ik niet waarom ze klaagden. Totdat je later echt gaat praten dat racisme... Je huidskleur bepaalt heel erg hoe je wordt gezien. Is dat nou heel is het nu heel anders, bedoel je? Nou, ik denk niet dat dat heel anders is. Ik denk dat het politieke klimaat heel anders is. Alleen ik ben heel blij. Je zei aan het begin, ben ik blij dat ik niet in een AZC was. Zeker. Ik werd gelijk opgenomen in de gemeenschap, kleine gemeenschap in Zuid-Limburg, op school, in de kerk, sportvereniging, waar ik niet lang bleef hoor trouwens. Naar de Efteling? Maar nee, niet de Efteling. Hier niet een uitje? Nee, ook niet. De gemeente Nut gaf niet eens ons geld om woning in te richten. Het moest een lening zijn. Dus het was ook per gemeente was dat heel anders. Maar als vluchteling hoef jij ook geen cadeautjes. Hè? Je wil gewoon meedraaien. En wat ik heel erg echt vind van opvang, dus AZC's, is dus ook zoals in Sint-Anna. Je zet mensen buiten de gemeenschap, zet je ergens op een weiland. Daar doe je nog net niet een hek omheen, maar soms ook wel. Zeker. En dan zeg je tegen de inwoners van zo'n dorp, zij zijn aardig hoor. Ja, voor mijn gevoel ontmenselijk je ze helemaal. En dan wil je heel graag dat mensen ze als mensen zien. En daarom maar ze hadden zich wel gedragen. Ik bedoel, sterkpartij... Nee, maar daar heb ik het niet over. Ik heb het erover hoe je dus mensen gelijk bij binnenkomst neerzet. Door ze zo apart op te vangen, buiten de gemeenschap, buiten de... dan ga je dat toch ook eng vinden? Ja, maar dan moeten ze zich gedragen. En dat ze moeten zich zeker gedragen. Geen goed woord over die jongens. Nou, laat mij maar een keer met ze praten. Daar gaat het niet om. Daar heb ik het niet over. Ik heb het erover hoe we mensen opvangen. Ja. En dat zo gebeurt en uitjes, dat je dat dan... Je hebt 2 jaar de tijd gehad. Ik vind ook vanuit COA en vanuit... Waarom heb je nu niet samen een dorpsfeest georganiseerd? En niet, we houden ze weer, wat ik nu vertel, we houden ze weer weg. Is dat de goede oplossing, Westbrok? Is gezamenlijk een dorpsfeest organiseren? Ja, ik vind dat echt past bij hoe wij in Friesland beziekje maar ook hoort leven. Dan is een merk in een dorp. Meeste mensen nou onderdeel van Sameerschip. Ja. En dat slag het dan net. Dat wordt dan een orenkar makken. En dat is volle beter, denk ik.
Ik denk dat het heel wichtig is om even te zeggen dat het gaat om een tal jongens van de maximaal 50 in totaal AMV'ers. Dus er binnen ook AMV'ers die er niks mooi te krijgen. Die vliegen hier. Nee. Ja, zeker, precies, inderdaad. Die echt net op de merken wie een vliegen hier. Die echt zezen, want een persoon die te kennen, die had mooie AMV'ers sprutsen. En die AMV'ers die zezen van... wij willen echt net associeerd worden, mooi deze persoon, want dat kan echt weer effect hebben op onze eigen procedure. De nijst is het zo dat het nijst haar cijfers zelfs ik alle in mij kregen. Zij haar ik jet wat minister Faber oor haar zijn had. Dat is heel pijnlijk om te jen dat het eens in principe niks oors mais dan der opsluiten te zitten, bewijzen van. Ja. Dat een uitje net mij. Door hartstikke zit aan de wet van de morgen. Lieve en je naar wat reacties is, zit aan het prog jezelf. Ja. Even eermoeien. Ze mochten niet naar de Efteling. Nou ja, een beetje onzin vind ik oké. Maar ja, goed, het is zo. Nou, aan de ene kant, ik ga nog niet alles over een kam scheren. Er zijn ook goede asielzoekers, et cetera. Dat meen ik ook. Alleen, ik vind het wel eens fijn dat het even aan de orde komt wat wel misgaan kan en wat niet misgaan kan. Asielzoekers hebben een stem in dit geheel. En die mag je als meisje behandelen. Je moet niet een sensatie, alleen maar sensatie hebben. Dat vind ik niet goed. Maar ik vind het wel duidelijk dat je even zegt wat gaat verkeerd en wat niet verkeerd. Kun je het ook aanpakken. Ook landelijk natuurlijk. Hè? Nou, als iedereen zich gedraagt van beide kanten, want ik denk dat wel heel belangrijk is, dan kent dat best. Aan elke jongeren elkaar de ruimte geven en ging het donder maken. Ik hoop dat de mensen een mooie dag hebben. Ik de asielzoekers. Want die jeugd had ik het moeilijke al. Denk ik. Wie ben je net voor niks aan de vlucht? Zullen jullie naar het Warpsfeest, naar de merken daar? Alleen een moorikoek. Alleen een moorikoek. Nee, die leeft dit hek niet meer. Nee, ik mag graag het feest vieren vroeger, maar dat laat ik aan de jongeren over. Ja. Ja, valt jullie wat op deze reacties? Of zoiets van ja? Nou, het is wel zo dat... de mensen wel verschillend uitdenken. Die een is wat uitsprutsener erover en die vinden dat een uitje hier en dan net mat. Oornzezen ek van de morgen zelfs nog. Mensen binnen hier wel welkom, alleen nog moeten ze haar wolken dragen. Maar dat geldt net alleen nog voor asielziekers. Dat geldt echt net alleen nog voor AMV'ers. En dat is het dregen hierom, want ik ga echt maar asielziekers sprutsen, volwassenen. Die weten echt net of ze überhaupt wel nooit deze merken tamaaien. Er is vanuit het COA, zij niet communiceert hoe het Warpsfeest, hoe dat er ontdekt, of je daar überhaupt heen maaien. Dus de verharden is er echt een heel soort onduidelijk. Dus dan sluit je daarmee in feite echt een hele groep sluit je uit. Uw spreken is een ding, hè? We hebben van André van der Naad, de burgemeester van Naad, ook gevraagd om hier aan tafel te zetten, maar die wil dat net. Waar ik meestal van COA benaderen. Plaatselijk Belang Sint-Anne, Plaatselijk Belang Sint-Jacobi-parochie. De gemeente Waardhoeken, we hebben alle partijen bezocht. De deputaire Krol had hier wel uitsprutsen. Die zei de uitspraken van mevrouw Faber hoe het uitstappen van asielzoekers smakken mij verschrikkelijk min. Snijn ziet hier aan tafel in bureau De Vries en zei dat er nogal wisselende reacties op die opmerking kregen had. Ik heb nog nooit zo volle reacties van beide kanten. Ik fietste toen in het werk daar. Dan kreeg ik in 2 minuten een klap op het schouder en 2 middelvingers uit de auto. Ja, dat is juist wel dat een voedingsbewaaien is. We terug het in Nederland net beter mogelijk wordt. Anno Brok, ben je ook veromharender in het uitspreken hoe stuk soort zaken? Nou, maar dan vanuit de rol die ik had als burger van het Riek hier. En maar de rol die ik had als voorzitter van de provinciale regietafel, waar het gaat om de opdracht die wij krijgen van het Rijksregeer, om te zorgen dat er genoeg opvangcapaciteit in de provincie is. En in die rol past beskierenheid. Maar ik vind dat in de bredere zin beskierenheid echt wel passen zo bij orenmensen die haar mengen in het debat. Want we maken ze ook hartstikke gek. En wij hebben het nou over. We zien het echt een beetje lieds te houden, waarbij ik het van belang vind om gewoon excessen om te pakken. Mensen die haar net gedragen, maar te onpakt worden, punt. Dat is het wichtigste. En dat hield voor Elsen die er in Friesland is. En we hebben in Nederland een systeem waarbij de burgemeester verantwoordelijk is voor de iepenbierenwaarde en veiligheid. Nou, dat wie in Waardhoek altijd burgemeester Waanders en nou burgemeester van de Nadoort. Die weten hoe dat mat, maar de politie, maar zij binnen het gezag. En zij binnen verantwoordelijkheid voor dit punt. En dan vind ik dat we die verantwoordelijkheid ook daar lezen matten.
En die doen dat op een hele goede wijze. En laten we duidelijk wezen. Dit AZC is het oudste AZC van Friesland. Maar er komt wel een soort kritiek natuurlijk op de houding van, meestal van een COA, van een burgemeester, van de politici in het algemeen. Er zit een soort kritiek op Marjolein Faber. Is het dan net juist belangrijk dat meestal bestuurders, of het nou een commissaris is, of een burgemeester, of een wethouder, ze haar wel uitrieën en uitspreken over misschien wel gedrag wat je net wilde? Nou, dat doe ik dus nou ook. Wat vind je van de uitspraken van Marjolein Faber? Nou ja, ik zeg Saniers, ik begin mooi dat Elsenien hemzelf te gedragen had. Punt. Ja. Dat is het wichtigste. Daar begint mooi. Dus de verantwoordelijkheid van mensen, die onderdeel binnen van de meerschap, die moet ik gewoon geen dingen doen die net mooi. Nee, dat is daar begint het mooi. En ik vind dat de burgemeester die is verantwoordelijk voor de openbare orde en veiligheid. Dat ik net. Nee. En daar moeten we die verantwoordelijkheid dan ook litten. Dus geen je niks voor En nee, want ik vind dat van de nadat in het verleden burgemeester waan, dat op een hele goede wijze doggen. Dus en als ik daar al wat negatiefs van vind, dan zoek ik dat net bepraten, maar joh, hier aan deze tafel. Nee, dat maar snap ik wel. Maar ik ben heel positief voor de inzet van uw burgemeesters op de keer om dit soort van vrijheid. Maar waarom spreken ze daarom komen ze dan net hier rond tafel zitten en zeggen van dat materiaal vregen aan de burgemeester. Dat heb ik niet. Prima, maar daar had ik dus geen oordeel over, want daar zit ik net bij. Dat dacht ik net. Jouw oorvraag weer, wat vind je van de minister? Ja. Minister is dienaar van de kroon. En die moet beziek je met risicogeerde goede dingen te doen voor uw slaan. En als ik in het generaal zag hoe wij het debat vieren in uw slaan, ook op dit punt, waarbij de casuïstiek dan liedend wordt, dat denk ik, jongens. We maken ook al gek daarin. Hè? Dat de casus in Sint-Anne, die moet oplost worden door de burgemeester, door de meerschap en door het AZC. En dan helpt het net altijd, zeg ik maar, als mensen in Den Haag, in de Tweede Kamer, maar ook net vanuit het kabinet, hadden daar op een bepaalde wijze uitlitten. Ja, jullie zien nou in algemene zin uit, maar nou waarom naar Marjolein Faber? Vind je het goed dat Marjolein Faber hebben bemoeid met de situatie en een uitje is het aan de proef? Ik vind dat het vroeg leidt bij de mensen daar lokaal. Dus en dat het Rijksregeer moet haar zelfs net bemoeien met de casuïstiek in een bepaalde gemeente. Zo is het ook geregeld in Uslaan. Ja, de burgemeester gaat over de zaak in Sint-Anne en daar gaat net de minister over. Zo leidt het in Uslaan. Je rijdt je daar wel een beetje irriteerd van, merk ik. Hè? Ik vind dat we in Uslaan elkaar gek maken bij dit soort van zaken. We moeten benemen wat net goed is. We moeten aanpakken wat net goed is. Maar we moeten echt zwaarje altijd weg. Moeten we bezieken dat we echt een liekwicht blijven. Dat moet. Maar even, de media, hè? Oh. Ja, dat kan ik. Dat wil ik het toch is even. De schuld van de media. Nee, vooral het is de linkse niet. Media natuurlijk. Het is niet. Ik zeg niet dat dat de schuld is. Maar er is iets. Er was een ruzie, steekpartij. Ik wil het niet generaliseren of kleiner maken, maar dat gebeurt best wel vaak op dorpsfeesten. En ik zie dan niet Omroep Friesland die dan Halm en Stiens en daar een heel groot ding van maakt als de twee groepen van twee dorpen elkaar ontmoeten en een vechtpartij ontstaat. Gaat het om asielzoekers, maken we het wat de commissaris ook zegt. We maken het ook heel groot met elkaar. Het is natuurlijk ook zo. En dit verhaal is net begonnen bij de stekpartij. Hè? Dit verhaal is begonnen bij het uitje naar de Efteling daar. Vervolgens had minister Faber er wat toe zijn en toen is het ontploft. Ja, en dan wordt er heel veel bij gehaald. Hè? Dus dan is het weer een negatief op één groep. Dus je commissaris moet het doodzwijgen, stilzwijgen. Vies dat ik? Nee, ik vind niet dat we dood moeten zwijgen. Want ik denk dat we juist deze problemen ook daarvan krijgen. Als je problemen niet benoemt. Dus problemen moet je wel degelijk benoemen. Maar wel gelijkwaardig. Als je het bij de ene doet, doe het bij de andere ook. En niet alleen zodra er iemand met een tintje een donkere huidskleur is. Of een asielzoeker, dat je dan heel groot maakt. Ik vind absoluut dat we dingen benemen moeten. Ja. En net zoals wees maar stil, dan is het wel weer voor mij. Nee, onzin. Dat mat net. En die tier is echt voorbij. En naïviteit past net meer in de tiertrek. Maar die mevrouw op Stritten, die hier het sanier zo, ik zal er wel heen om even walikoeken te helgen. En jongen, pak maar elkaar een pan en maak je maar elkaar walikoeken maar elkaar. Dat binnen de dingen die verbindend wezen kunnen. Sjong maar gewoon het Songfestival. Nou, prachtig voorbeeld. Of door orendingen, sportmailkoor, door activiteitenmailkoor. Dat is nevens mij rechten op begrip, acceptatie
En integratie. Sam had we het nevens mij dwaan. En nou gaat het door, ja, ze maaien wel of net naar de Efteling. Dat is een totaal verkeerde discussie, vind ik. Ja, en tal man Lien haak ik sprutsen mooi, zowel de gemeente als het COA en toen zijn ze van we binnen wel dwaan om te zien hoe we die twee vrouwen wat dichter bij elkaar komen litten. Dus dat is voor mij echt wel dreig om dan te zien dat zij nou voor een dag dan deze groep AMV'ers uit het dorp wij loeken. Want wat doe je dan de orendagen en wat doe je dan op de achtergrond, even los van het dorpsfeest, de rest van de tijd? Dus die vragen die worden echt net beantwoorden en dat maakt het voor u echt wel heel dreig om die kant van dat verhaal echt te vertellen. Daarom zit ik de hamer in op dat uitspreken. Dat begreep ik dan persoonlijk net van bestuurders en joh, hij je wel redelijk uitspreken. Dat gaat het me net om, maar het bedoelt dan natuurlijk wel een beetje op een wijze waarvan ik denk, ja, worden de burgers hier nou warm van? Dat denk ik, nou helpt dat om je uitspreken te zien bij de uitspraken van Marjolein Faber, maar je hoort hierbij. Wij sluiten het programma af. Hoe short die weekend eruit? Het feestje. Weer een verjaardagsfeestje, maar dan van mijn dochter. Ja. Johanna? Nou, misschien zal ik wel even naar het dorpsfeest in Sint-Anne. Toch wel? Ja, we hebben net. Ja, als journalist, verslagjouwer of gewoon om een pilsje te drinken? Dat mag beide trouwens. Ja. Om gewoon de nooit te gaan en de sfeer te proeven. En ik hoop echt, en dat hoop je alle dorpsbewoners, dat het een mooi feest wordt. Dat de rest weer erom komt. Dat het ook even een kleer is. En ik hoop benam ik dat als zielziekers haar een beetje vrij vielen om toch eens even naar de markt te gaan. Dat vind ik een heel mooi besluit. Kun je dat nog toepen, Anne Brok? Ja, ik zou morgen eens mem verhuizen, want dus mem zal naar een oorplak daar. Maar morgen mooie poederchips voor de televisie. Ja. Culturele hichtepunt van het hier. Ik wens jullie dan heel veel plezier. Mooi. Dan lok wees er nog maar de quiz. Ja, fenomenaal. Ja, echt een indruk maken wat mij betreft. Bedankt voor je komst naar de studio. Dit wie de Frieske Week. Volgende week is er versteld weer een nieuwe Frieske Week met onder oren. Hap te moed hoop.